De Friesman triathlon bij het Rear Cliff in Wijns gaat het net terug. Maar dat weerhoudt fanatieke deelnemers net om haar eigen hele triathlon te organiseren. Wat een decor, hè? Wat een decor. Het is geen officiële race. Toen we hiermee begonnen was het ook nog niet, waren officiële evenementen nog niet toegestaan. Maar ja, gezamenlijk sporten wel. En ja, ik begeleid veel atleten en iedereen. Het kriebelt enorm om iets te doen. Dus nou, atleten appten hem een beetje van, nou, kunnen we niet gezamenlijk gewoon op eigen initiatief een beetje iets doen. Nou, zo is dit een beetje tot stand gekomen. Dus vandaag is ook, vandaag was eigenlijk de originele datum van de Friesman. Maar nu gaan we dus met een groepje eigenlijk een, ja, de helft van de, een halve Friesman doen, zeg maar. Dus iedereen zelfstandig. Nou, lekker een beetje met elkaar ja, sporten en een mooie dag van maken. Bij de hele triathlon moeten de sporters een lietse 2 kilometer zwemmen, 90 kilometer fietsen en een dikke jin 20 kilometer hutdraven. Het evenement wordt benamen als training voor een echte wedstrijd. Nee, we willen niet winnen. We doen het gewoon voor de lol. Maar we gaan wel het beste doen, toch? Ik vind het wel spannend. Ja, heel spannend. Ook al is het een training. Ja. Je hebt toch een beetje het verzamelen, het spulletjes neerleggen. Het is spannend. Leuk. Maar leuk, ja. Spannend. Het is wel een training. Dus er zijn ook sommige mensen die, ja, die gaan er een beetje op hun gemak. Maar er zijn ook best wel wat snelle jongens. En die, ja, die hebben wel zin om te racen, zeg maar. Dus ik verwacht toch wel een strijdelement. De deelnemers hoop je dat er oorier weer een officiële Friesman triathlon houden worden kan.